Hier worden de mensen herdacht die in de Tweede Wereldoorlog in dit concentratiekamp zijn doodgegaan. Dat zijn 750 mensen geweest in totaal. Daar zaten ook Friese verzetmensen bij. Wat deze ruimte met mij doet als ik hier ben, dat heeft altijd wel impact. Hier is het Bartel Jorisstraat. Dit weer dan het pand waar de familie ten Boom wonen, waar Paken kwam, maar Ulke Boonstra om hier Joodse mensen bij te helpen. Dit weer dan een van de contactadressen die het verzet uit de Jouwer hier met Holland. Wat is dat wat wist? Helemaal uit de Jouwerwei, via Amsterdam. En dan kom je hier in Haarlem. En dan moet je hier die Joodse mensen bijhelpen. Op zich, het bijhelpen wie ik al gevaarlijk, maar om hier te komen ik al. Door al die Duitse controles heen. Er heeft hier heel wat oud spelen, dat is net? De Bartel Joris verzetsgroep. Het is eind 1942. De deportatie van Joodse mensen naar de vernietigingskampen is in volle gang. Er binnen wel verzetsmensen die Joden een onderzoekadressen helpen, maar van een organiseerde onderzoekhelp is nog geen sprake. Dat verhoor het als begin 43 predikant Frits Slomp vanuit de Achterhoek naar Friesland komt. Hij trunert erop aan dat de Frieske onderzoekhelp haar organiseren. En zo wordt de Frieske afdeling van de Landelijke Organisatie voor Help aan Onderzoekers oprichten. In de volksmoele de LO. Vanuit Stiens, Dokkum, Ljout, Drachten en de Jouwer wordt vanaf dat moment de onderzoekhelp aangestuurd en georganiseerd. De top van de Frieske LO, die bestaat uit vertegenwoordigers van de 5 districten, komt op vreeds bij elkaar in Ljout om te oerlissen. In de Noorderkerk hier in Leeuwarden kwamen ze bij elkaar. Maar dat betekende wel dat die mannen een risico liepen. Want ze moesten daarvoor wel over straat. Dus ze deden dat op een dag waarop het niet zo heel erg opviel. Dat was meestal een marktdag. Dan kwamen ze bij elkaar. Er was dan toch al wat beweging in de stad. Dan viel het misschien net wat minder op. En bij elkaar gezeten probeerde men zaken te doen. Ze noemden dat een soort beurs, een soort ruilhandel was het. Een ruilhandel eigenlijk in mensen. Ik heb nog 25 onderduikers en die kan ik in mijn district niet zo makkelijk kwijt. Heb jij misschien nog ruimte? Nou, dat was het idee van samenwerken in die top. En ervoor zorgen dat door samenwerking die machine zo geolied mogelijk liep. Sjoerd Wiersma en Ulke Bongenstra hebben 4 het grootste LO-district in Friesland. Vanuit de Jouwer coördineren zij de onderzoekhelp in een gebied dat rent van de Aarsludiek via Frenscher, het lege midden van Friesland, Oont Jereveen en een pad van de Zuideersthoeken. De waskerij van Wiersma op de Jouwer is het trefpunt van de onderzoekhelp. Nou, ze hier natuurlijk overal hun contactadressen. Ik neem de opvanghuizen. Dan kwamen de meesten binnen. En Paak het was zei, nou dan heb ik een peer in huis zitten en dan heb ik een peer in kantoor zitten. En dan moest plak voor zorgen worden. Dus via die contactadressen en de opvanghuizen, dan gingen ze dan eerst heen. Zitten daar een tijdje. En ik denk misschien wel al heel gauw. Dan wordt er daar een definitief plak van opvang voor hun zorgen. Hij hier al heel gauw terug dat het net goed komen zou. Dat ze meer van plan waren met het Joodse volk, dat ze dat uitroeien zouden. En dan wil hij proberen om daar mensenlevens nog mee te redden. Eerst was ik doodbang.
Ik ben altijd bij je bang natuurlijk, maar eerst was ik doodbang. Maar het duurt niet lang, dan raak je die angst ook kwijt. Dat is de zegen van het werk. Ik had een boer en die had een mooie boerderij, daar kon hem flink wat Joden zitten. Maar hij wou niet. Toen kwamen die mensen bij mij en die zeiden, wil u daar eens heen? Ik nam toe, het was een christen. En dan hebben we gepraat en toen zei hij, dat vergeet ik ook nooit weer. Meneer zei, ik ben bang, doodsbang. Maar je moet maar een paar brengen, want het kan toch niet anders. Dat moest erbij hebben. Together met Ulke Boonstra reizigt hij in de regel 2 keer weeks met vrachtwijns naar het westen van het land om Joden te helpen. Soms 5 of 6 tegelijk. Een belangrijk halteplak van Wiersma en Boonstra is de klokmakkerij van Corrie ten Boom in de Barteljorenstraat in Haarlem. Joetedij een herinneringscentrum over het verzetswerk van de familie ten Boom. De meeste mensen verbleven hier niet lange tijd. Sommigen die kwamen hier voor een paar uur, gingen naar de kelder. Daar was een badkamer, werd de baard eraf gehaald als de heren die baard hadden. Vaak werd het donkere haar wat blonder gemaakt. Dus er werd wat gedaan aan het uiterlijk. En dan gingen de meeste mensen naar elders. Sommigen die moesten hier een paar dagen wachten tot er een geschikt adres gevonden was. En anderen die bleven hier een aantal maanden. Is ook bekend hoeveel Joodse mensen of andere onderduikers dit doorgangshuis hebben gepasseerd? Het getal wat genoemd wordt is 800. Ik vind dat rijkelijk veel als ik kijk hoeveel maanden ze echt actief zijn geweest in het helpen van onderduikers. Maar het zijn er honderden geweest. Dat is een feit wat zeker is. Jullie nu voor naar de kamer waar de schouwplaats gemaakt is. 70 centimeter van de buitenmuur is deze wand geplaatst en een kast voorgebouwd. En dan kun je daar zien, daar doken de mensen in. Luik werd dicht gedaan. Corrie legde dan weer wat linnengoed op die onderste plank en dan konden ze daar schuilen. Jetty Lefrink wordt als famke van een jelle hier door Sjoerd Wiersma uit Amsterdam hellen. Haar heid Mozes Stouwer is dan al deporteerd. Wiersma wil Jetty en haar mem Roosje together meenemen naar Friesland. Maar waarom had mijn mem dat net dien? Het is altijd een raadsel voor mij geweest. Hij had praten als brugman, want het koer er ik goed, maar het is net lukt. En toen had ze op les zijn, neem dan Jetty maar mee. En zij is hij toen jongens thuis kwam met mij. Hij had mij zelf verteld, hij kon nachts net sliepen, want het was hem vreselijk minder het zin, omdat hij een adres voor haar hier. Is hij de oren daar weer omgegaan naar Amsterdam. En toen kwamen daar en toen is de laatste razzia geweest die nachts. En toen heeft ze me met mij genomen. Dus hij weer te laat. Ik ben de enige die te terug kamer is. De rest ben al hier in de kamp omgegaan. 11 in totaal. Paken zelf het zijn, hij had dus de gare met Boonstra. Soms ik wel lennig. Zo'n 600 Joodse mensen ophellen. Uit Amsterdam, Haarlem, Adenhout. Ze kwamen uit Nijmegen bij, uit Utrecht, Amersfoort. En ik denk wel uit orenplakken. Ze kwamen ik wel op eigen gelegenheid hierheen. Maar voor Joodse mensen is dat hun organisatie die in het 600 wel nog weer iets getrouw. Dit zijn adressen en namen van Joodse mensen die kwamen aan met de tram in de Jouwer. En op het station in de Jouwer, daar waren ze ophellen op Paken. Dan moesten ze vragen naar, weet u ook, een hotel van der Zee hier. En Paken's schuilnaam wie Sjouke van der Zee. Dan wist Paken, dat is de persoon die ik hebben moest. Dan hield er een kranten onder de rug ter Erem. En dat weer voor de meesten dus, oké, dat is de man die maar we hebben. En dan schreeuwen er alles op om de zaak een goede administratie te hebben. En vast Safir ik weet, ben er net
meer van zulke lessen bewaren. Dat deze de oorlog oerlibben had, is voor mij een wonder. In 1943 neemt het tal onderzoekers in heeg tempo toe. Om de hele organisatie te financieren had het verzet het Nationaal Steunfonds oprichten, het NSF. In Friesland zit de NSF onder leiding van Jan Evenhuis uit Ljout. Evenhuis is een eigenzinnig en uitsprutse man, die er net volle onloekt van de koers die het landelijke NSF-bestuur varen wil. Het Nationaal Steunfonds probeerde leningen los te krijgen van heel rijke mensen. En dat was dus maar een beperkte groep. Evenhuis had de filosofie, nee, je moet de solidariteit aanwakkeren door de Friezen te vragen om mee te doen ten behoeve van het Friese verzet, van volk tot volk. En nou, dat heeft best wel tot spanningen geleid, omdat hij ging eigenlijk tegen de geldende leer in. Ik denk dat dat een hele goede methode in zijn ogen was om zoveel mogelijk Friezen te betrekken bij het verzet tegen de nazi's. En dat niet te beperken tot een paar kapitaalkrachtigen. Onder onviering van Evenhuis zamelt de Frieske NSF in de oorlog haast 6 miljoen goenen in. Omrekenen naar nou een bedrag van meer dan 40 miljoen euro. Dat wordt dienen met collectes in kerken en oreninzamelingsacties, maar ook door de belasting op grote schaal op te lichten. Op belastingkantoren in Ljout en Drachten wordt via allerhande trucs belastingyield terugsluist naar de onderzoekhelp. De oplichterij vindt Gaurers plak in oerlis met belastingplichtige Friezen. In kleinere plaatsen waar men elkaar kende en vertrouwde, sprak men af van, jij betaalt nu meer belasting dan je eigenlijk zou moeten betalen. Maar weet goed, dat bedrag krijg je na de oorlog terug en dat is bestemd voor het verzet. Of men sprak af, jij krijgt nu een bericht dat je te veel belasting betaald hebt. Je krijgt dus eigenlijk een teruggave, maar dat krijg je niet terug. Dat geld houden we zelf voor het verzet. En dat werd dan met zo'n belastingplichtige besproken. Ja, dat zijn de echte. Gaandewij de oorlog is er heel tijd meer yield nodig voor de onderzoekhelp. Het brengt Jan Evenhuis begin 1944 ertoe om een zegelactie onder de Friese bevolking op te zetten. Ja, Nederland zal herreizen. Nou, die varieerde van 2,50 gulden tot 1000 gulden. Dus ook mensen met een kleine beurs konden hier aan meedoen. En dat was ook echt het idee van Evenhuis. Zoveel mogelijk Friezen hierbij betrekken. En er is, ik denk een kleine miljoen is daar wel gulden. De schattingen variëren tussen 900.000 en 1 miljoen. Is hier wel verkocht. Ja. Dus er zijn heel veel Friese gezinnen geweest waar deze zegels bewaard werden. Wat natuurlijk ook weer risico's inhield. Want als je goed naar die zegels kijkt, dan zie je dus dat het geen gewone zegels zijn. Maar er staat heel duidelijk op, Nederland zal herreizen. Dus een kwaadwillend iemand wist meteen van dit moet wel iets van het verzet zijn. Dus mijn tweede naam is Jan, naar mijn grootvader. Een groot gevoel van rechtvaardigheid, zo heeft mijn moeder hem altijd beschreven. Het was heel triest natuurlijk wat er allemaal gebeurd is. Hugo Woerdeman went al jaren in het buitenland. Zo'n een aantal jaren is hem pas echt duidelijk geworden wat vooral zijn paak Jan Evenhuis en zijn mem Sjane Evenhuis in het verzet spelen had. Nog geen 20 jaar oud wordt ze toch Krijn van der Helm, de rechterhand van de Heid in het verzet, posteert op het treinstation van Ljout. En daar is een beetje begonnen met verzetwerk, want dan, zij kon dus observeren wat er in het station gebeurde. En als de Duitsers dan plotseling bijvoorbeeld een hoop wagons nodig hadden, dan vertelden ze dat aan het verzet. We hebben ook het vermoeden dat Krijn van der Helm dat misschien aan haar gesuggereerd heeft om in het station te gaan werken. Als de allieerden in 1943 de bombardementen op steden en industriegebieden in Duitsland opvieren en Hitlers troepen aan het eerste front in Rusland grote verliezen incasseren moeten, rijden de Duitsers in paniek. Ze willen in Nederland de 300.000 militairen die bij de capitulatie in huis mochten, weer krijgsgevangen nemen.
Het is de opmaat naar een massaal protest onder de Nederlandse bevolking. De meistaking breekt uit. In Friesland melkstaking neemt. 174 mensen komen om het leven, als de Duitsers de staking met hudde hand delslagen. Die meistaking is wel een kantelpunt geweest. Voor de melkstaking heb je een bezetter die probeert om toch redelijk met een fluwelen handschoen het broeder-Germaanse Nederlandse volk te besturen. En als een goed huisvader te zeggen, het komt allemaal wel goed. Na de meidagen, de april-meidagen van 1943, gaat die fluwelen handschoen uit en komt er een geharnaste vuist voor in de plek. En dat merken mensen ook. Het wordt grimmiger. Mensen gaan ook veel bewuster denken, ja jongens, hier ben ik het toch echt niet mee eens. Ik moet hier misschien toch wat aan gaan doen. De bereidheid om in actie te komen, om iets te doen voor een ander, nam toe. Ieder die werk zoekt, kan in de arbeidsbureaus inlichtingen krijgen waar goede arbeid te vinden is. Niet alleen in ons land, maar ook in het buitenland. Nou de bezetter zijn wiere gezicht toont had, weiger je Frieske jongens en malje nog langer gehoor te aan aan oproepen van de arbeidseinsatz. Dit ruchte is op het ronselen van arbeidskrachten van de Duitse economie en oorlogsindustrie. Om uit de handen van de Duitsers te blijven, moeten ze massaal onderzoeken. Nou, dat is een periode geweest waarin de druk op onderduikplekken enorm toeneemt. Maar op laatst hij koert werk net meer aan. Toen had het waskerijbedrijf het er oordien aan een van zijn vrienden. Die zei, dan moest je maar redden. Want ik ken het allemaal net meer aan. Ik moet me nou volledig richten op dat onderzoekerswerk. Even via een dagtak. Begin februari 1944 gaat het met Wiersma en Boonstra helemaal mis op een jaar. Het was zo dat Boonstra en Paken kwamen weer van een rit waarom uit het westen. En hij had hier de hele dag er al een heel raar gevoel. Maar ze stapten uit de trein en Paken dacht, ik bloe even wat achterom. Boonstra staat op het pension, op het perron. Hij zei nog even achterom de Paken, maar horen we van jongen, zie je er niks aan de hand. En hij stapte de deur terug en werd gearresteerd. De hele station, dat weer helemaal omsingeld met Duitsers. En er stond een buurman van ons. Die stond bij de Duitsers en die zou dan Sjoerd Wiersma aanwijzen. Maar Sjoerd Wiersma kwam net, want hij die smeerde hem. Die is dus in het Chester om de tram heen rond en die is naar de tram gegaan, die ging richting de Jouwer. En toen Ron Paken naar de wasserij daar. En toen zeiden want we een beetje diezig. En toen zeiden dat de hele fabriek omsingeld weer met Duitsers. En toen dachten, hier ken ik net heen. Maar ze gingen natuurlijk hun ik als jongen, want ze kwamen uit de mistwaai. Maar hij rond tussen de reizigers die gewoon van de tram kwamen. Hij is gewoon terug. Door de uitzetting heen is hij terug. En ze vregen hem van alles, want ze moesten het hebben. En mem die had helemaal niks zijn, want die dacht, ik moet mijn man net verrieren, want dan hebben ze alles te pakken. En toen heeft ze mem in elkaar slaan. En die heeft ze behoorlijk mishandeld hebben. En er stond één Duitser stond voor het wiegje. Nou, ik denk bij mezelf, dat moet een goeie west, hè? Die het zelf trouwd west had en bij hen het, want die had continu naar mij zitten te zien. Dat heb ik al voor de overlevering natuurlijk. En dan weet ik duidelijk te zien dat ik een heel oude mens weer dan hun eigen ben. Hij had niks aan. Een jellige letter rint ik Jeanne Evenhuis, die intussen courierswerk docht in Amsterdam in de lampen. Ze wordt oppakt. Het rekt Jan Evenhuis op zijn meest kwetsbare kant. Mijn opa die hoort dat dan, hè, dat mijn moeder door de Duitsers is opgepakt. En die wil dan naar Amsterdam gaan om haar te bevrijden. En voor zover ik begreep, vrienden van hem zeiden van dat kan je beter niet doen. Maar
hij kon dat toch niet zo laten gaan. Hij moest proberen mijn moeder te bevrijden. En toen heeft hij ook een groot bedrag geld meegenomen om de Duitsers te proberen om te kopen. Ja, iemand die met zo'n bedrag aankomt, ja, dat werkt natuurlijk argwaan. En ze hebben hem toen ook gearresteerd, maar ze wisten niet wie ze eigenlijk hadden. En in het begin dachten ze gewoon dat het een bezorgde vader was. En ze hebben hem ook ondervraagd, maar ja, ze hadden geen grote verdenking dat dit nou de grote man was van het verzet in Friesland. En ja, hier was men ook wel in paniek geraakt. Jan Evenhuizen was gearresteerd. En toen heeft men de administratie bij hem thuis, bij Evenhuis thuis, weggehaald. En een ander stuk van de administratie van het steunfonds, dat in een douaneloods was opgeslagen, dat heeft men allemaal overgebracht naar een kaaspakhuis aan de Schans in Leeuwarden. En dan slacht het Nederland daar. Wils de Duitse zoerwaagje Evenhuis vrij te laten, wordt in Ljouwt de 26-jarige Bernardus de Vries onhouden. Bernardus had hem een paar weken ervoor aansluiten bij de knokploeg van Ljouwt. Bij martelingen in het Skoltenhoes in Greens slacht er terug en neemt er het Siespakhoes van Tamminga. Ongelukkigerwijs wordt daar dan een overval door de Duitsers gepleegd en die vinden de hele administratie. En niet geheel volgens afspraak vinden ze ook de sleutel van dus alle codes. Dus ze kunnen meteen ontcijferen wat het allemaal betekent. En toen kwam het hele verhaal van Evenhuis aan het licht. Dus ja, toen wisten de Duitsers binnen de kortste keren, hé, maar die Evenhuis, dat is de grote baas van het verzet. En toen werd hij ontmaskerd. Er volgt een golf aan arrestaties in het Frieske verzet. Krijn van der Helm werd te ontkomen en doekt onder in Amersfoort. Jan Evenhuis en zijn dochter Sjane zuggen elkaar nog één keer in het noordelijke haardkwartier van de Sicherheidsdienst, het Skoltenhoes in Greens. Het lot van Evenhuis en de oude Frieske verzetsmalje wordt definitief bezegelen als de Duitse kolonel von Stauffenberg een paar weken later een aanslag pleegt op Hitler. Hitler oerlebt het en kondigt voort het Niedermachungsbevel aan. Alle verzetsmeesken mij vanaf dat moment zonder enkele vorm van proces fusilleerd worden. Jan Evenhuis, Mark Bernardus de Vries en Ulke Boonstra van de Jouwer binnen dan al oerbracht naar kamp Vught. Als er executies waren, ging dat vanuit kamp Vught met vrachtwagens hierheen. Zeker als het om een groep ging. En waarschijnlijk zullen ze het laatste stuk hebben moeten lopen. Wat mij trouwens afgrijselijk lijkt, om te moeten lopen naar de plek waarvan je op dat moment al weet dat je daar geëxecuteerd gaat worden. Het moet ook zo zijn geweest dat hier dagelijks, bijna dagelijks, mensen werden doodgeschoten door vuurpelotons. Ze moeten het haast wel geweten hebben. Verzetsmensen als Jan Evenhuis, Ulke Boonstra en Bernardus de Vries hebben, net als veel andere verzetstrijders, wel een heel groot offer gebracht. Wat ze gedaan hebben, hebben ze wel met de dood moeten bekopen. Een week later wordt Krijn van der Helm deersketten op zijn onderzoekadres in Amersfoort. Ik heb een onderzoek gedaan naar in hoeverre er nou verzet is geweest van de zijde van autoriteiten, van de zijde van de Belastingdienst, rechters, bij de Duitsers, bij de inval van de Duitsers. Heeft men zich nu verzet? Heeft men zich actief verzet of passief? En ik kom er heel weinig voorbeelden tegen van mensen die echt met gevaar voor eigen leven hebben gezegd: dit accepteren we niet. We zullen er alles aan doen om dit tegen te werken. En Evenhuis van der Helm, dat zijn een van de weinige mensen die dat echt gedaan hebben en die dat ook hebben moeten bekopen met hun leven. Dus ik heb er ontzettend veel bewondering voor. Sjane Evenhuis oerlebt de oorlog in een concentratiekamp in Duitsland. Sjoerd Wiersma, zijn vrouw Trientje en haar huishouding doeken onder het eind van de oorlog onder. Na de bevrijding groeit Jetty op bij de Wiersma's op een Jouwer.
Hij had het later het aan het hart gekregen. En ik weet dat dat door de oorlog kwam. Dus ik zei, dit moest je of morgen eens een keer gebeuren. En daar is ik aan staan, een hartaanval. En ik weet wel dat mem ik heel veel beroertes aan had. Vaak in het ziekenhuislijn had. Dus zij had heel goed die spanning natuurlijk. Want het had nou wat wist. En elke keer weer, hoe komt het? Komt er weer thuis of komt er net weer thuis? Ja, en dat houdt een keer op. Voor Sjoerd Wiersma en Trintje Wiersma bakker. En van mijn eigen overleden ouders, papa Mozes Stouwer en mama Roosje Stouwer visjager. Ze hadden de opdracht, schiet dat wijf maar neer. Dus hij is met iemand hier op een avond naartoe gegaan. En toen pakte hij zijn pistool. En toen zei hij, wij moeten u nu neerschieten, maar u krijgt nog een kans. Om ervoor te zorgen dat u hier nooit meer gezien wordt. En vervolgens pakt zijn maat, die pakt een schaar en een tondeuze. En die scheert die vrouw kaal. NSB-vrouw, midden in de oorlog kaal geschoren. Echt unieke gebeurtenis in de bezettingstijd.